Beste kijkers, wij zijn op dit moment bij de Lieve in Hulst. En daar heeft Hulst voor elkaar een bijeenkomst. Een bijeenkomst voor mantelzorgers en ook voor andere belangstellenden. Zij willen namelijk ook de mantelzorgers in het zonnetje zetten. Omdat dat toch de mensen zijn die onbetaald zorg verlenen aan naasten, buren en familieleden. En dat waarderen wij zeer. We gaan een kijkje nemen. Here we go. On this roller coaster life we know, with those crazy highs and really lows. I really don't know why. And I will go to the farthest place on earth I know. I can travel all the roads you see, 'cause I know you're there with me. You don't have to slow me down, 'cause I will always be around. I will find my way back home, where Magnolia grows, where Magnolia grows. Peter, we zijn in de Lieve en we hebben hier een bijeenkomst van mantelzorgers en andere belangstellenden. En ik zie heel veel mensen. Een leuke opkomst, hè? Wat doen jullie allemaal? Ja, superleuk hè. Ja, wij zijn een gelegenheidskoortje, Just for Fun. We zingen dus echt voor de fun. 1 keer per jaar eigenlijk maar. Maar we zitten wel allemaal, bijna allemaal in een popkoor. En ter gelegenheid van het Mantelzorgcafé doen wij nu ieder jaar een muzikale middag. Een gezellige muzikale middag. Maar dit is ook een activiteit van Hulst voor elkaar. Ja, dit is zeker een activiteit van Hulst voor elkaar. Ja, daar werk ik. Hè. Dit is mijn werk en nu treed ik ook nog op. Dus helemaal superleuk. Het is in ieder geval succes verzekerd. Dus ik zou zeggen, ga zo door. Hè? Bedankt. En dat is natuurlijk ook de kerstgedachte, dat iedereen welkom is. Oké. Ja, jullie ook. I may not always love you, but long as there are stars above you, you never need to doubt it. I'll make you so sure about it. God only knows what I'd be without you. If you should ever lose me, your life will still go on, believe me. The world could show nothing to me, so what good would living do me? God only knows what I'll be without you. Ik zit bij Suzanne. Suzanne, je bent een mantelzorger. Ja, dat klopt. Mijn man heeft jong dementie. En hij woont nu sinds ruim 1,5 jaar in Terschorre in Terneuzen. Hij heeft dus frontaal-temporaal. En dat betekent dus dat hij een zeer veranderend karakterperspectief heeft. Hij woont bij andere zeer jong dementerenden. En ik heb meer dan een jaar voor hem gezorgd. Ik kon dus ook niet meer gaan werken. Ik kon hem ook niet meer alleen laten. Hoe oud is uw man? Mijn man is nu 57. Hij was rond de 55 toen het geconstateerd werd. Ja, ik vertel het nu eigenlijk voor een van de eerste keren met droge ogen. Ja, het is best lastig om dan te zien dat je echtgenoot, je partner, dat je niet toch op een andere huisvesting moet geven, dat hij niet meer thuis kan zijn. Dat lijkt mij ook enorm. Ja, je hele leven verandert. Je verliest je maatje. Niks is meer hetzelfde.
kerst, oud en nieuw. Je kunt niet meer op vakantie. Je kunt ook niet meer samen opstaan, niet meer samen ontbijten. Ja, Nou, ik wens u heel veel sterkte. En ik denk dat deze bijeenkomst waar allemaal mensen bij elkaar zitten die toch een beetje de mantelzorg je achtergrond hebben, dat dat toch een genoegdoening geeft. nou ja, je hebt natuurlijk heel veel aan lotgenoten. Ik weet dat jij nog niet geloven kan dat er een eind is aan de pijn. Maar als een vlam die maar niet doven kan, ben ik er en ik zal er altijd zijn. Ik droog al je tranen, al het bloed en zweet. En ik zorg dat jij je pijn vergeet. Want ik hou je vast totdat jij weet hoeveel ik van je hou. Meneer Van Vliebergen, we zijn hier in de Lieve en hier is een bijeenkomst van mantelzorgers. En nu is het aan u de beurt om mantelzorg te krijgen. Zelf te krijgen, ja. En wat komen ze bij u doen of waar wordt u mee geholpen? Bij mij komen ze in eerste instantie pleisters plakken, pijnpleisters. Dus, maar de rest doe ik allemaal nog zelf. Ja, Nou, fijn dat u dat nog kunt, hè? ja, zeker nog fijn. Als het onweer komt en als ik dan bang ben, mag ik dan bij jou? Als de avond valt en het is mij te donker, mag ik dan bij jou? Als de lente komt en als ik dan verliefd ben, mag ik dan bij jou? Als de liefde komt en ik weet het zeker, mag ik dan bij jou? Mag ik dan bij jou schuilen, als het nergens anders kan? En als ik moet huilen, droog jij mijn tranen dan? Want als ik bij jou mag, mag jij altijd bij mij. Kom wanneer je wilt, hou een kamer voor je vrij. Ja, dames, jullie zitten gezellig bij elkaar lekker aan de koffie. En we zijn bij de bijeenkomst van Hulst voor elkaar. En dat is speciaal voor mantelzorgers en andere mensen die geïnteresseerd zijn. Ja, hè? Net erom. U bent dus een van de geïnteresseerden. Nou, vertel, wat vindt u ervan? Ja, ik doe best vrijwilligerswerk bij Hulst voor elkaar. Dus zoiets, zo'n middag, dat vind ik voor mezelf dan weer eens gezellig. En met vriendinnen. En u vindt het ook gezellig hier? Ik vind het wel gezellig, maar ik kom hier niet vandaan, hè? Ik kom uit Amsterdam. U bent zomaar een keer aankomen waaien. Nee hoor, ik ben aan het logeren hier. Oh, oké, maar dat is wel, u valt gelijk weer neus in de boter. Ja, Gewoon ja, even een middag... Dat moet ik even uitzoeken, hè? Dat weten wij gelijk. Mevrouw, wat vindt u ervan? Heel gezellig. Ja, ja. Ik zie u, het is straalt. Ja, maar ik zie mijn zoon ook. Wat vindt u ervan? Heel leuk. En ik ben ook voor gezelligheid. Ja? En ik pak alles wel wat er voorkomt. Groot, Kan. groot gelijk. Waar, hè? Nou, ik zou zeggen, geniet allemaal nog van een lekker bakje koffie en een kerstkransje erbij. If you're tossing and you're turning and you just can't fall asleep, I'll sing a song beside you. And if you ever forget how much you really mean to me, every day I will remind you. Oh, we found out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can count on me like 1, 2, 3, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, you'll be there. Nou, mevrouw Beema's, of Ellen, als ik misschien mag zeggen. Je bent ook mantelzorger. Voor wie ben je mantelzorger? Voor mijn man.
En je man is nog thuis? Ja, mijn man is thuis. Die is uiteindelijk afgekeurd, dus die is dagelijks thuis. Ja. En die heeft zijn zorg nodig, die kan het zichzelf niet alleen redden. Ja, tot op een bepaalde hoogte, maar ja, het meeste komt op mij neer, ja. En ook een beetje, nou, misschien gek gezegd, maar ook wel lotgenoten misschien? Ja, ook wel. Maar ja, je hebt natuurlijk voor heel veel verschillende dingen mantelzorg. Hè. Dus wat dat betreft, maar ja, sowieso, een mantelzorg is een mantelzorg. Nou, in ieder geval fijn dat je er was. Ja, bedankt. Het was heel leuk. Fons, we zitten hier in de Lieve. En zo te zien vind je het hier ook wel gezellig, hè? Het is een hele gezellige middag. Ik kom hier praktisch ieder jaar en het is ieder jaar om te gezelliger. Lekker bakje koffie waar we nog meer hebben. Doe je zelf ook nog iets van mantelzorgactiviteiten of is dat nog niet aan de orde? Ja, ik heb mijn vrouw, is ook niet alles in me, die is ook geen 100%. Heb ik heel veel werk aan. Dus als mantelzorger, van 's morgens vroeg tot 's avonds laat, moet ik erbij zijn. Maar Fons, je bent ook nog niet meer van de jongste, hè? Nee, nog een maandje en dan word ik er 96. Dus... Dan word je 96, dus iemand van 96 die mantelzorg geeft als een vrouw. Nou, ik vind dat dus knap, hoor. Heel leuk. Ja, hè? Ik doe mijn best. En ze hebben allemaal de moed. Oké. Blijf zo doorgaan, zeggen ze. Oh, nog een aantal jaren, zeker, hè? Ik ga mijn best doen. Prima. Super. Dankjewel. Dag. Ondanks winter, sneeuw en ijs bloeien alle bomen, want het aardse paradijs is vannacht gekomen. Elke vogel zingt zijn lied, herders, waarom zingt gij niet? Laat de citer slaan, blaas de fluiten aan, laat de bel, laat de trom, laat de beltrom horen. Christus is geboren. Beste kijkers, deze middag konden wij genieten van een heel mooi kerstverhaal. Aangevuld met liedjes van het gelegenheidskoor Just for Fun. En op deze manier hebben de mantelzorgers met alle andere belangstellingen een leuke, gezellige kerstmiddag gehad. Tot de volgende keer.